Een gedicht van Keats in het Nederlands vertaald. Het heet Fantasie. Geef de fantasie de vrijheid, want in huis is er geen blijheid. Blijheid licht geraakt, verflenst, regenbellen als het plenst. Fantasie zwerft op haar zwingen door de zoete herinneringen. Aan een geesteskooi ontvlucht, schiet zij in de wolkenlucht. Laat haar gaan. De bloesem dort, lentevreugde duurt maar kort. Zomerzon en zomerspelen zijn genoegens die vervelen. Het rood geflipte najaarsfruit bloost de nevelflarden uit, maar staat tegen op den duur. Installeer u bij het vuur, geest van het dorre spokkelhout. In de winteravond koud, stil is de aarde en ingepakt als de sneeuw zit. Vastgeplakt onder zware ploegersschoenen, als zich nacht en noen verzoenen, om in duister samenspannen avondschemer te verbannen. Wees dan zelf geïmponeerd door wat jij haar delegeert. Onder haar en haar vazallen laat jij alle landen vallen. De aarde raakt haar sieraad kwijt. Fantasie, de vorst ten spijt, stelt je heden nog tevreden met haar zomerheerlijkheden. Dauw en bloesem van de wei, het hagelhoorn van mei, hopen, herfst, veel roods en geels, zwijgend, mysterieus en stils, giet zij drie genoegens als fijne wijnen in één glas. Drink het uit, dan zul je horen het ruisend vallen van het koren, het verre zingen bij het maaien, kwinkeleren, koeren, kraaien, luister. Op dit ogenblik zingt de lenteleeuwerik. En daar krassen ro drukke roeken die naar stro en stokjes zoeken. Madelief en goudsbloem zullen samen jouw gezichtsveld vullen. Onder de nog kale hagen sleutelbloemen lelies dragen. Pluimenwit de mei bestieren. Hyacinten met saffieren. Blad en bloem ontvangt de zegen van dezelfde paardenregen. Magere muisjes zie je piepen uit de cellen waar ze sliepen. Dunne slangen doen hun huid op de zonnige oever uit. Kijk, de vogeltjes in mei kruipen uit hun spikkelei onder vleugels die ze hoeden. En nog rusten na het broeden. Haast, alarm! Zelfs als de bijen uit gaan zwermen op de heide. Hoei, de herfstbries gaat tekeer, rijpe eikels kletteren neer. Lieve fantasie, bevrijd haar. Blijheid slinkt, de tijd verslijt haar. Welke wang zal niet verbleken, als er veel naar wordt gekeken? Welke lip bij welke vrouw en welke ogen zijn zo blauw? Welk gezicht is er zo knap dat je die bij elke stap terug wilt zien of weer wilt horen? Welke stem kan zo bekoren? Blijheid licht geraakt, verflenst, regen bellen als het plenst. Fantasie zal haar wel vinden, vliegensvlug, jouw zielsbeminde. Liefelijk als Demeters dochter, voor ze in Hades martel krochten, fronst tegen wil en dank, met de blanke leest en flank van een Hebe die de gouden godenbeker vast moet houden, als haar sluithaak openspringt, haar tuniek naar onderen zinkt. Een Zeus loomwoord, doe het gauw, al die dingen zijn van jou. Breek haar knevelband van zij, laat haar uit haar kerker vrij, thuis. Is helemaal geen blijheid. Geef de fantasie de vrijheid. Is geschreven in 1820 en vertaald in het Nederlands door Jan Kuiper.